Het nummer gaat over de meest bezongen emotie bij de mensen, dat is de liefde. Het is zo vaak bezongen, mensen blijven het bezingen en ik denk dat daar verandering in gaat komen. Dus het nummer gaat daarover, een ontembare liefde, een toewijding die is blijven leven, die niet vervaagd is met het verstreken van de tijd. So solo mi egmo po quelip mi atti soro. Liefde is zoveel dingen. Liefde is loyaliteit, respect voor mij hoor. Ja, liefde is liefde. Liefde is liefde. Ik weet niet hoe ik het anders moet vertellen, maar voor mij is liefde zoals het. Ik denk dat iedereen ervaart, denk ik, liefde op dezelfde manier. Ik denk niet dat. Ja, toch? Ik denk ieder op zijn eigen. Op zijn eigen, maar niemand toch. Liefde is liefde. Ja, liefde. Dat wil ik zeggen. Als we feest dat na mi, mijn sap van jou denk ik. Nou, het is niet onze eerste keer, het is onze derde keer. Ik denk dat het na je eerste keer probeer je natuurlijk altijd. Laten we elkaar niet voor de gek houden. Iedereen wil winnen. Iedereen doet nog een keer mee om uiteindelijk te winnen. Dus daarom doen we natuurlijk weer mee. En om een deel van ons te delen met het Surinaams publiek, onze creativiteit, zeg maar. Want het is niet alsof je gaat zitten en binnen 2 seconden een nummer neerzet, snap je? Dus ja, daarom doen we weer mee. Ze wouden Surinames van ons, ze waren moe van onze Engelse liederen. Dus we zijn hier met ons Surinaams nummer. Mijn antwoord op jouw vraag was Rudi Fernand. Hij heeft mij geïnspireerd. Ik kwam gewoon op me af zeggen, ja, ik ga een nummer schrijven en ik wil dat jij hem moet vertolken. Ik was like, nee Rudi, ik ga niet meer meedoen met Suripop. Ik heb al 2 keer meegedaan, ik hoef het niet meer. Nee, maar ik ga het voor jou schrijven en je gaat het zingen. Weet je ook een paaltje? Ik sta nu hier. Alle nummers zo bijzonder zijn omdat ze de geschiedenis ingaan. Een stukje van elke componist, want zo zie ik het, je werk is een stukje van jezelf. Dat is wat je deelt met de mensen. Ga de geschiedenis in en het zal gewoon altijd daar zijn. Ja. Ik denk niet dat je van mij een schets nodig hebt. Ik denk dat je van deze 2 een schets nodig hebt. Mevrouw, ik kan u geen schets geven. Ik ga weer zien, ik zing vals. Ma afiri dati no dribi, mi konshi atruneng fu ati bro, nasari. Ja,